Venray Bloeipaviljoen op Hilto. Het is vandaag 3 oktober, dit is het Peel en Maas Journaal. Op de grootste consumenten- en bedrijvenbeurs in Nederland, de Hilto, is dit jaar een aparte Venrayse afdeling. Tijdens de officiële opening sprak burgemeester Van Rooij uit Horst over de regionale moestuin en dat samenwerken het nieuwe ondernemen is. En in die zin hebben wij hier in de regio geweldige kansen liggen. Ook burgemeester Hans Gillissen sprak met trots over de positieve samenwerking tussen de diverse gemeenten in deze regio. Want wat hier gebeurt, beste mensen, dat is iets dat de hele regio eigenlijk aangaat. We hebben hier te maken met een stukje zelfbewustzijn van een regio die zich, en ik noem het woord dan toch maar heel even, na de Floriade of tijdens de Floriade al toch heeft laten zien wat het in zijn mars heeft. Na de officiële opening van de Hilto werd door de burgemeester het Venray Bloeipaviljoen geopend in bijzijn van de nieuwe Venrayse mascotte. Gezondheid en een toast op Venray als bijengemeente. Proficiat met het prachtige paviljoen. Een leuk idee groeide in 1,5 jaar uit tot een groot evenement. Ja, dat klopt. Ik heb André leren kennen op een andere beurs in Venray en wij vonden het zo plezierig samenwerken dat we zeiden dat gunnen we iedere andere ondernemer ook. En het zou leuk zijn op de Hilto, zeker in deze tijden, om samen te werken met andere Venrayse ondernemers. Het Venray Bloeipaviljoen omvat 1200 vierkante meter vloer met 36 Venrayse deelnemers. Maya Katerman en André Tonen, de organisatoren, zijn tevreden met het resultaat. Ja, zeker tevreden. Kijk, het allereerste idee was, het hele kleine idee was, we zaten op beurs, wat Maya al zei, we moeten iets met de Hilto gaan doen in een soort van thema. Trouwen, iets te vieren. Huwelijksreizen, trouwringen. Alleen ja, vrij snel is dat idee ontspoord in positieve zin. Want ja, er kwamen van alle kanten enthousiaste reacties op onze oproep van hey, we willen er meer mensen meedoen. Dus al vrij snel is het nu geworden wat het is. Ja, trots, ja zeker. Het thema hebben we ook gedaan. Dus met een aantal ondernemers van die 36 of 39 moet ik eigenlijk zeggen, die hier staan, hebben we met 13 nog een thema uitgewerkt. Dus iets te vieren hebben we samen aanbiedingen verzonnen die passen bij dat thema. Dus naast de Hilto, het paviljoen, hebben we deze actie ook nog gedaan. De Venrayse deelnemers, waaronder ook jonge ondernemers, hebben meegedaan aan dit initiatief. Nou, ze hebben mij gevraagd en toen dacht ik, dat is eigenlijk wel goed omdat we pas sinds 21 februari open zijn. Dan hebben we in één keer veel naamsbekendheid en het leek me gewoon wel leuk om een keer op de Hilto te staan. De deelnemers staan in de startblokken om iedereen welkom te heten tijdens deze beurs. Ik verwacht heel veel mensen, tenminste dat beloven ze, heel veel mensen. Dus ik hoop heel veel mensen die langs de stand komen en wat dingen proeven. De komende 14e Hilto krijgt een speciaal tentje. We hebben net bij de officiële opening te horen gekregen dat in verband met het jubileum van de Harmonie in Horst en de 50 jaar Hilto besloten is om het over 3 jaar in plaats van over 4 jaar te organiseren. Dus al die ondernemers in Venray die spijt hebben dat ze nou niet meedoen, kunnen zich nu al aanmelden. Inwoners van Venray en omstreken zijn natuurlijk van harte welkom op deze zeer uitgebreide beurs en natuurlijk op het Venrayse gedeelte. Allereerst komen we onze primeur bekijken, want ik had al eerder in de media aangegeven dat naast de primeur van überhaupt een Venray paviljoen, een Venray Bloeipaviljoen, hebben we een primeur en dat is dat ons dak, niet doorlicht doorlatend dak, dat is geen primeur, maar wel dat we de hele Hilto verlichten met kleuren. Pak de fiets zou ik zeggen en fiets het trajectje door Leunen, Kasterij en u bent zo in Horst. Ga bij het kasteel linksaf en u komt op de Hilto terecht en daar is het volop genieten van. Het valt me op dat er heel veel deelnemers zijn, dus er is denk ik wel voor ieder elk wat wils. Ja. Deze 13e Hilto in Horst is te bezoeken tot en met woensdag 8 oktober. Voor meer informatie kunt u kijken op de website www.hilto.nl. Tot zover dit Peel en Maas Journaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met zaterdag 6 uur 's avonds. Om 7 uur is er een nieuwe aflevering van Venray van Toen te zien. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Vannacht zal droog verlopen met een temperatuur van zo'n 11 graden. Morgen is het tot in de middag zonnig, waarna het bewolkt zal raken.
Het blijft droog en het wordt circa 23 graden. De nacht van zaterdag naar zondag zal nat verlopen. Hoewel het zondag overdag droog blijft, komt het kwik niet hoger dan 16 graden. Ik wens u een prettig weekend en graag tot maandag.